Het hoeft niet te klappen. Want ik heeft toch al helemaal suf betaald aan de entree hier. Dus ik begrijp best dat u denkt, ik moet een beetje rustig aan doen. Het volgende liedje, dames en heren, is persoonlijk, maar vind ik zelf het leukste liedje dat ik eigenlijk ooit schreef. Het duurt maar 6 minuten. Maar als je dat wegdenkt, er zijn minstens 3 leuke minuten van. En ooit zou het Songfestival liedje worden, maar het werd afgekeurd omdat het te lang was. Alleen, intro alleen nog. Gaat maar door, hè. Toen zei ze, oh, wat een kut liedje. En toen werd het een nummer 10 hit. Ik heb geen afscheid durven nemen, want afscheid nemen daar doet pijn. Ik wilde niet echt verlaten, maar even op mezelf zijn. Om na te kunnen denken, uit te zoeken, bij te denken en om te ontdekken hoeveel ik van jou. Hoewel ik steeds aan je moest denken, ben ik toch bij je weggegaan. Ik had geen behoefte aan een ander, ik wou alleen bij jou vandaan. Om na te kunnen denken, uit te zoeken, bij te denken en om te ontdekken of ik je missen zou. Alles geprobeerd om jou maar te vergeten, overal geweest en ik sliep met iedereen. Steeds geaccepteerd wat ik nooit heb geweten, van jou wil ik het meest. Ik kan er niet omheen, zonder jou ben ik alleen. Ik wil weer dag en nacht bij jou zijn. Ik ben nu al mijn twijfels kwijt. Ben net iets langer weggebleven, maar ik gebruik al mijn tijd om na te kunnen denken, uit te zoeken, bij te denken en om te ontdekken of ik je missen zou. Alles geprobeerd om jou maar te vergeten, overal geweest en ik sliep met iedereen. Nooit geaccepteerd wat ik steeds heb geweten, van jou wil ik het meest. Ik kan er niet omheen, zonder jou ben ik alleen. Ik wou je niet verlaten, ik sloeg niet op de vlucht. Ik had alleen behoefte aan wat frisse lucht. Het is zo raar. Jo, de man die dit allemaal georganiseerd heeft, zou nou naar voren komen, want nu komt 3 minuten lang orkestraal zwaaien. Er is een melodie opgeschreven, het is een zwaaimelodie. Maar omdat ik een beetje pijn aan mijn linkerarm heb en aan mijn rechterbeen, dacht ik vanuit, vraag er iemand voor. Maar die is dus gewoon weer weg. Je kan hier ook op niemand meer bouwen tegenwoordig, hè? Jo, waar ben je? Ja, Jo, nou hoeft het niet meer. Hé, alweer zo'n kleine teleurstelling.